Rob, St. Gallen, landenwedstrijd gewonnen. Fantastisch, of niet? Ja, dat is geweldig. Het is natuurlijk sowieso een ongelooflijk iets als je een Super League wedstrijd kunt winnen. En zeker in zo'n sterk deelnemersveld en dan ook nog terugblikkend nu met zo'n resultaat, dan mogen wij ongelooflijk gelukkig zijn. En nu ook voor het eerst in de geschiedenis aan de leiding in de competitie. Ja, wij zijn normaal gesproken andere jaren nog niet zo vlotjes in het begin geweest. Oké, ik hoop niet dat dat uiteindelijk misschien door het einde-effect een ander resultaat zal hebben. Maar ik heb er een goed gevoel bij. We zijn goed in het labo begonnen. We zijn in Rome, hebben het netjes afgewerkt met een vierde plek. Nu hier winnen, ja, is gewoon goed. Super. Dus dan moeten ze doorgaan. Het gegeven is gewoon dat je nu ook gelijk in de eerste match mee aan de leiding ging. Ja, en dat is natuurlijk in de kampioenschap in de afgelopen jaren eigenlijk ook zo gegaan. Ik denk ook dat dat heel belangrijk is als je zo'n wedstrijd wil winnen. Dan moet je eigenlijk van meet af aan eigenlijk heel goed van start af gaan. En dat je op een gegeven moment je uiteindelijk in de tweede ronde nog iets kunt permitteren. Ja, en valt dat de verkeerde kant op, ja, dan moet je alle geluk hebben dat je een klein beetje erbij kunt blijven. Dus we hadden nu het geluk dat het goed gelopen is. Volgende halte CHIO Rotterdam. Goed gevoel? Ik heb al voor het vierde jaar eigenlijk een goed gevoel met naar Rotterdam toe te gaan. Uiteindelijk heeft het ons daar nooit mogen lukken. Ik blijf met dezelfde insteek als alle andere jaren. Het is voor ons gewoon een gewoon concours. Ik denk ook niet dat wij ons zo moeten gaan fixeren om in eigen land zo goed mogelijk voor de dag te kunnen komen. We moeten gewoon ons best doen, gaan voor wat we waard zijn. En dan kijken we wel waar we uitkomen.